kinderen. Hier zijn Bert en Ernie met een grammofoonplaat met kerstliedjes en zo. In verband met kerstfeest is dat. In verband? Dat je, ja, wat in zeg verband. Je nou, Bert? Heb je je knie bezeerd of zo? Bij de rolschaatsen? Heb je knie bezeerd? Ben je gevallen? Ja, nee, ja, Ernie, niet. En je zegt in verband. Ja, dat heet zo, in verband. In verband, ja. Als je gevallen bent en je hebt je knie bezeerd, dan moet er verband omheen. Ja, maar anders gaat het bloeden en dan krijg je ook bloedvergiftiging. Bloedvergiftiging? Ja, dan moet je eerst schoonmaken en dan een verband eromheen of pleisters als het niet zo erg is. Heb jij het wel eens gehad, Ernie, bloedvergiftiging? Nee, maar dat zeggen ze altijd dat je dat krijgt als je gevallen bent en je maakt het niet schoon en je doet er geen verband omheen. Maar ik bedoel iets anders met in verband. Ja. Als je iets ergens om doet, hè? Wat ja, daarmee, verband eromheen. Nee, wat daarmee in verband staat, dat heet dan zo, hè? Staat? Je hoort, kijk, Ernie. Nee, Bert! Ja, wat? We moeten gewoon wat gaan zingen, want de plaat draait al. Ja, maar ik ga lezen, Ernie. Ja, maar Bert! De plaat draait al! Nou, dan hadden de kinderen de plaat nog maar niet op moeten zetten, Ernie. Ik wil nu eerst lezen en dan straks misschien wat zingen, heel eventjes. Maar Ernie, ik kan toch niet goed zingen, Ernie. Plaag me daar toch niet steeds mee. Maar Bert, ik kan helemaal iedereen niet zingen. Kan zingen, Bert. Ik kan niet je zingen. Je wil niet zingen omdat je denkt dat je het niet kan. Daarom wil je niet zingen, maar je kan wel zingen. Je wil gewoon niet zingen. Dat is niet waar, Ernie. Ik wil niet zingen omdat ik het niet kan. Daarom wil ik niet zingen. En omdat ik wil lezen. Ja, omdat je wil lezen. Daarom zeg je dat je niet kan zingen. Luister. Omdat je wil lezen. En dan zeg je dat je niet kan zingen. Maar je kan best zingen, want iedereen kan zingen. We hebben toch al zo vaak gezongen. Is niet jij waar. Jij zingt wel een beetje vals, maar dat geeft niet. Nou, straks komt oom Rudolf. Het kan ook heel mooi zijn, vals. Ik wil lezen, Ernie. Ik wil niet zingen. Ik wil lezen. Ja, maar laat mij nou toch lezen. Ga jij dan zingen? We moeten een grammofoonplaat met kerstliedjes maken, Bert. Maar dan kun jij toch gaan zingen, Ernie? Dan ga ik lezen ondertussen. Nee, maar jij moet ook mee zingen. Anders moet ik alles alleen zingen. Dat vind ik ook gemeen. Ja, maar straks komt oom Rudolf en dan heb ik het boek weer niet uit. Dat geeft toch niet? Dat vind ik wel erg. Je hoeft erg niet alle boeken uit te lezen die je van oom Rudolf kreeg? Wel dat Sipje en Sopje boeken, die moet ik wel uitlezen. Ja, omdat je weer een nieuw boek wil hebben, hè, Bert? Dat is helemaal niet waar. Ja, helemaal je wil altijd boek een nieuw hebben. Boek. Als oom Rudolf komt, wil je altijd een nieuw boek hebben. Niet waar, jij krijgt trouwens veel meer van oom Rudolf dan ik. Omdat ik veel meer lees. Cadeautjes, omdat ik je jou leuker vindt, natuurlijk. Dat is helemaal niet waar. Als oom Rudolf straks komt, dan moeten we ook weer gaan zingen. En nu gaan we zingen. Nee, als we nu vast gaan zingen, dan hoeven we misschien hoeven niet te zingen. Niet. We hoeven misschien niet te zingen als oom Rudolf komt. Oh, dat, laten we dan nu maar gaan zingen. We nu zingen. Dan ga ik daarna lezen. Ja. Nou, 1, 2, 3. Moet je horen, Bert, het is een heel leuk liedje. Ja. En het heet Sneeuw komt overal. Sneeuw komt overal? Ja, omdat sneeuw overal komt. Maar ik ga nou beginnen, hoor, moet je horen. Sneeuw op de daken. En sneeuw in het bos, nou jee. Sneeuw op de straten en sneeuw op het mos. Heel goed, wat is die sneeuw toch wit, zeg? Weet je hoe dat zit? Waarom is toch de sneeuw niet zwart maar wit? Sneeuw in de tuintjes en sneeuw op de schuur. En hé, kijk, die fiets daar heeft sneeuw op het stuur. Waar komt die sneeuw vandaan? Wie zet hem uit of aan? En kan het in de zomer sneeuwen gaan? Wat denk je, Bert? Nee, wat dom, het sneeuwt alleen met winter in het land. Sneeuw is bevroren regen, kijk, het smelt weer in je hand. In landen waar het warm is, oh nee, daar valt geen sneeuw. Maar op de Noord- en Zuidpool valt de sneeuw al eeuw na eeuw. Sneeuw op de pleinen en sneeuw op de stoep. Straks gaat het smelten, dan wordt het een troep. Word je ondergespat, dan wordt alles zo nat. Pas op, straks val je zomaar op je gat. Sneeuwpop maken met een wortelneus. Oei, dat is leuk. En als er heel veel sneeuw valt, dan wordt het nog een reus. Als het maar niet gaat dooien, want dan staat hij maar zo kort. En als de zon gaat schijnen, is hij heel gauw ingestort. Sneeuw in mijn haren en sneeuw op mijn schoen.
Ik krijg koude voeten, daar is niets aan te doen. En kijk eens naar de mat, die is weer kletternat. De melkboer is gevallen op het pad. Op zijn gat! Sneeuw op de daken en sneeuw in het bos. Sneeuw op de straten en sneeuw op het mos. Wat is die sneeuw toch wit zeg? Weet je hoe dat zit zeg? Waarom is toch de sneeuw niet zwart maar wit? Weet je dat, waarom de sneeuw wit is en niet zwart wit? Nee Ernie, waarom is dat? Weet ik niet. Ik ook niet, ik weet het niet. Ik ook niet. Ik ook niet. In mijn pit, weet je echt niet waarom sneeuw wit is en niet zwart? Nee, Ernie, dat weet ik niet. Ik heb nog nooit zwarte sneeuw gezien. Maar groen dan? Waarom is sneeuw dan niet groen? Omdat het gras al groen is. Ja, oh ja, zo een beetje. Dan kan je niet zien of het sneeuw op het gras ligt als er sneeuw gevallen is. Zou het daarom wit zien? Dat denk ik. Ik heb wel eens rode sneeuw gezien, maar toen was iemand gevallen en er was allemaal bloed uit de hand gekomen in de sneeuw. Ja, maar dan was de sneeuw rood geworden. Nee, is de sneeuw niet rood, dan is het bloed is rood en die ligt op de sneeuw. En dan lijkt het net of de sneeuw rood is. Ja, maar het is niet. Want het is bloed waar je naar kijkt. Oh. En je hebt ook wel eens dat het de sneeuw een beetje geel is geworden. Maar dan zeg ik niet hoe dat komt. Dan moet je zelf maar een keer kijken hoe dat komt. Als een hond... Nee, niet zeggen. Nee, maar ik weet wel wat je bedoelt. Ja. Maar en dat... dan moet je geen sneeuwballen van maken, want dan... En dan dooit de sneeuw ook, doordat het warm is. Dan krijg je een kuiltje, ja. Ja, dan kan je sneeuw. Moet je niet in knikkeren, want dan komen je knikkers in dat vieze kuiltje. Nou, hey Bert, ik heb het een beetje warm gekregen van het zingen. Ja, het is hier warm, ja. Het is erg warm hier, Ernie. Ja. Wil je niet een lekkere warme jas aan, Bert? Nee, Ernie, ik heb het warm genoeg nu. Het is lekker warm hier en warmer hoef ik het niet te hebben. Ja, maar of een warme das om je nek. Ja. Wil je geen warme das om je nek, Bert? Nee, Ernie. En ik wil nu gaan lezen, Ernie. Heb je het niet koud? Nee, Ernie, ik heb het niet koud. Maar wil je geen lekkere warme sloffen aandoen dan? Nee, Ernie, want ik heb het al warm, dat zeg ik toch. Of een lekkere warme trui. Wil je geen warme trui aan, Bert? Oh, zo'n lekkere mooie warme trui aan, Bert. Hou nou toch op, Ernie. Je ziet toch dat ik aan het lezen ben? Ja, ik ben ik nu aan het lezen. Laat me nou maar. Wacht. Bert, ik heb een plannetje. Ja, maar wat doe je, Ernie? Niet. Ik zet het raam open, Bert. Wacht. Niet doen. Doe nou niet. Ernie, waarom doe je dat? Ik hoop dat je het koud krijgt, Bert, want ik heb een wollen trui voor je gekocht. Een lekkere warme sloffen en een warme jas. En anders trek je ze niet aan. Heb je het al koud, Bert? Ja, Ernie. Ja, geef gauw hier die trui. Ik wil nu van de kou. Zo, doe maar aan. Wat een mooie trui, Ernie. Ja, heb ik voor je gekocht als cadeautje. Dankjewel. Ja, nu heb ik geen geld meer over. Als kerstcadeautje. Nou is al mijn zakgeld opgegaan. Heb ik het als kerstcadeautje gekregen of als gewoon cadeautje? Allebei, want het is veel te veel anders om alleen als kerstcadeautje. Het is een mooie trui. Ja, wat krijg ik nou van jou, Bert? Een autootje. Maar dat moet ik nog kopen. Oeh. Ik heb het niet gekocht. Nou, we moeten wat gaan zingen, Bert. We moeten niet zo lang praten. We moeten gaan zingen. Nee, dan koop ik morgen wat autootje. Ja, dan praten we straks wel. Eerst zingen. Wat gaan we zingen? Wat gaan we zingen, Ernie? Een liedje? Ja, een liedje. Wat voor liedje? Ik hou niet zo van zingen. Wat voor liedje? Nou, moet je horen. Dit is een heel leuk liedje. We hoeven lekker niet naar school, de deur die gaat op slot. Je doet maar waar je zin in hebt, dat is me een genot. Geen juffrouw meer, dus geen gezeur en niet zo vroeg naar bed. We hebben even tijd voor de allergrootste pret. Oh, wat hebben we een fijne kerstvakantie. Oh, wat hebben we een fijne kerstvakantie. Ja, we hebben weer eens even lekker vrij. En vind jij het net zo leuk als Bert en Annie als wij? Moet je horen, weet je wat ik leuk vind? Nou, dat weet ik. Nee, zeg jij eerst maar wat jij leuk vindt. Ja, zal ik eerst zeggen. Ja. We gaan
eerst naar de stad. Ik weet een leuke speelgoedzaak. Ik wil zo graag een hijskraan met een hele grote haak. Een trein met mooie wagens en een echte stoommachine. En heb jij die computer met die spelletjes gezien? Ja, die heb ik gezien, Opert, maar dat is niks voor jou. Wat daar begrijp je toch niks van, het is veel te moeilijk voor jou. Vakantie. Oh, wat hebben we een fijne kerstvakantie. Ja, we hebben weer eens even lekker vrij. En vind jij het net zo leuk als Bert en Ernie als wij? Ik begrijp die computer wel, hoor. O, jij? Ja. Daar geloof er niks van. Dan moet jij zeggen wat jij wil. O, jij. Ga je gang maar, Ernie. Ja, ja. Ik hoop maar dat het sneeuwen gaat, dan ga ik met de slee. Een middag naar het park, ik glee van boven naar beneden. Ah. En als het goed gevroren heeft, dan ga ik op het ijs. Maar niet als het nog dun is, want dan ben je niet goed wijs. Oh, wat hebben we een fijne kerstvakantie. Oh, wat hebben we een fijne kerstvakantie. Ja, we hebben weer eens even lekker vrij. En vind jij het net zo leuk als Bert en Annie? Als wij! Oh, wat hebben we een fijne kerstvakantie. Oh, wat hebben we een fijne kerstvakantie. Ja, we hebben weer eens even lekker vrij. En vind jij het net zo leuk als Bert en Annie? Als zijn wij! Ja, wij zijn Bert en Annie, hè! En we hebben vakantie! Lekker is dat! Ja! Yeah. Ernie, ik heb een beetje trek in iets. Trek? Ik wil, ja, ik honger. Ja, honger en trek. Trek. Ik wil iets eten. Maar wat wil je dan, Bert? Nou, ik heb trek in zo'n stokje met die worstjes en kaas ertussen. Dat vind ik zo lekker. Oh, ik niet. Ik wil zo'n zo'n grote, zo'n soort toeter met slagroom erin. Ja, maar dat is toch... Ernie, dat is toch niet lekker met worstjes ertussen? Nee, maar wel met chocoladetijd, Bert. Er moeten ook geen worstjes met slagroom, dat is vies. Ja. We kunnen helemaal geen taart eten. Waarom niet? Nee, want alle kinderen die zitten op dit moment naar de platen luisteren. Oei! We kunnen helemaal niet eten. Nee, nee, dat moeten we niet doen. Moet je ook niks zeggen verder, want ik wist niet dat ze het allemaal hoorden. Dat kunnen ze allemaal horen, ja. Dit moet je luisteren. Ja. Gaan we even een liedje zingen. Oh, dit horen ze niet. Wat voor liedje gaan we dat zingen? Wat kunnen we dat zingen? Nou, een liedje over dat je zin hebt om te snoepen en zo. Dat is wel leuk. Ja, en mag ik de namenboek van Sipje en Sopje lezen? Ja, ja, ja. Dit kan wel, maar moeten we eerst even... Eerst. Kinderen, hier zijn weer Bert en Ernie. En we waren even... Dat heb je niet gehoord, hè? Nee, hebben ze niet gehoord. Ik heb het niet gehoord. Maar nee. Gaan we zingen? Ja, we gaan zingen. Want we moeten ook zingen. Want dat is afgesproken. Anders... En wat gaan we dan zingen, Ernie? Een liedje. Ja, begin jij dan. Nee, begin jij mee. Nee, want ik kan niet goed zingen. Nee, maar ik moet altijd beginnen. Ja, omdat jij zuiverder kan zingen. Ja, dat is zo, ja. Nou, zal ik dan maar beginnen? Ik kan beter zingen, maar jij zingt zuiverder. Nee, ik kan beter zingen, maar jij... Ik moet altijd beginnen, omdat jij al niet de goede toon begint. Nou, begin dan maar, Ernie. Ja. Daar hoeven we niet steeds over te praten. Begin dan maar met zingen. Maar jij begon erover te praten. Ja, maar dat geeft niet dat je vals zingt, maar... Klinkt niet zo mooi natuurlijk. Maar jij kan er niet over stoppen meer. Ja, nee, want we moeten een liedje gaan zingen. Ja, begin dan maar. Nee, begin jij maar. Nee, jij zou beginnen nu. Ik ben het vorige liedje al begonnen, dan moet jij beginnen. Dan ga ik wel beginnen. Nee, ik begin wel. Als ik heel erg zin heb om te snoepen, denk ik steeds aan chocola. Aan een glas met allemaal laagjes van yoghurt en vanillevla. Of een bak met speculaasjes. Of een grote zak met drop. Alleen is het wel erg jammer. Voor je het weet is het allemaal op. We houden van drop. We houden van zuurtjes. We houden van pindas met een laagje chocola. We houden van kauwgomballen, pannenkoeken. Kikkerts en mijn zandbiscuit. Dolfies en chips met paprika. Soms als er een kindje is geboren, krijg je muisjes op je beschuit. Op stuurtje
Koekjes kun je kouwen, maar dat geeft een raar geluid. Een berg van vlokken maken op een witte boterham. Een witte stengel heet asperge, die kun je rollen in een plakje ham. Maar dat doe ik niet. Ijs. We houden van slagroom. We houden van hopjes en suiker in de pap. We houden van toverballen, hazelnoeten, toast met kaas en pindakoek, paardjes en vlamen bij zalm. Sinterklaas die komt met pepernoten. Een paasei krijg je in april. Met oud en nieuw oliebollenbakkie. Of poffertjes als je dat wil. Een appelbaard die kun je maken. Of wil je liever boterkoek? En een melkzee kun je halen bij de winkel op de hoek. We houden van drop, we houden van zuurtjes. We houden van pindas met een lage chocola. We houden van kogelballen, pannenkoeken, cake met jam en zandbiscuit, toffies en chips met paprika. We houden van lekkere hapjes. Kie, Bert, hou op, wat doe je nou? Ik eet de kerstkransjes uit de boom, hè? Wat lekker is dat. En wat een lekker liedje ook, hè? Ik heb nou helemaal trek gekregen. Ja, maar dat kan je niet doen, Bert. Bert, wat is zo'n kale kerstboom? En bovendien, je moet je gauw je tanden poetsen, want dat moet altijd als je gesnoept hebt. Ja, want zijn er veel krantjes, hè, Ernie? Welke zal ik nu je nemen? Je moet niet zoveel krantjes eten, Bert. Ik wil er eentje van koek of want eentje van chocola. Want als je er heel veel eet, is het niet lekker meer. Dit is met alles. Lekker. Als je te veel eet, is het niet meer lekker. Dit is heel en lekker. Als je veel wandelt, is het ook niet lekker. Wandelen is wel gezellig, anders, als je te veel anders. Wandelt... Is het weer niet gezellig? Ja, vis is ook heel leuk, Ernie, maar te veel vis is niet leuk, hè? Ja, dat is toch juist heel saai. Ja, en spelen met de trein, dat is leuk. Ja. En als je heel veel met de trein speelt, dan ga je vervelen. Waarom ga je dan vervelen? Omdat je zoveel met de trein speelt, dan moet je weer wat anders gaan doen. Weet je trouwens wat ik leuk vind, Ernie? Ja, ik vind schaatsen leuk. Schaatsen? Maar als je heel veel schaats, ja, dan krijg je het zo koud. En dan is het niet leuk meer. Ja. Bert, dit is lekker. Dit is nog. Bert, weet je wat ik ook niet leuk vind? Nou, Ernie. Dat jij bijna alle kerstkrantjes uit de boom hebt opgegeten. Maar jij hebt toch geen trek, Ernie? Ik heb trek en jij hebt geen trek. Nee, maar ze moet eerst nog een tijdje hangen in de boom. Waarom? En jij hebt meer dan de helft opgegeten, dus het is niet eerlijk. Het is niet meer dan de helft. En ik neem Bill, deze. Deze is mooi. Hoeveel groot. Heb jij opgegeten dan? 5. Dan moet je nou even tellen hoeveel er nou nog hangen. 1, 2, 3. 4. Ja, zie je wel. Je hebt er 5 opgegeten. Er zijn nog maar 4 voor mij. Hé, Bert, nee, zullen we maar gaan zingen? Anders moeten we niet zoveel ruzie maken. We moeten meer gaan zingen. Ja, dat is ook goed. Maar ik... Of zullen we eerst Mens Erger Je Niet gaan spelen? Oh, dat is ook wel leuk, ja. Ja, maar niet zo lang. Want als je heel lang Mens Erger Je Niet speelt, dan ga je een beetje ergeren. Ja, dat is precies dat. Aan het Mens Erger Je Niet ga je als je ergeren. Naar school gaat. Als je naar school gaat, vind ik wel leuk. Dat is leuk. En televisie kijken is ook veel, leuk. Ook niet school te gaan, ook niet te veel. Televisie kijken vind ik ook wat leuk. Ik vind, ja, nou ja, ik weet het ook eigenlijk niet. Ik vind weinig naar school gaan, vind ik veel leuker. En boodschappen doen? Ja, boodschappen doen, dat vind ik ook wel leuk, boodschappen doen. Maar alleen maar bij zo'n hele grote winkel. Maar als je te veel boodschappen doet, Ernie, dan moet je dat ook allemaal dragen. En dan is het zwaar en dan is het ook niet leuk Bert! Meer. In de speeltuin? Ja. In de draaimolengrent, dat is leuk. Ja, maar ja, het is leuk. En ja. als je heel veel in de draaimolen zit, dan word je weer draaierig van. Dan kan je niks meer zien, dus dan moet je niet te lang in de draaimolen zitten. Anders word je ook misselijk. Net als jij nu van te veel kerstkransjes eet, word je ook misselijk. Schuim maken ben je al een beetje misselijk, met de shampoo. Dat vind ik ook altijd prettig, schuim maken. Bert, maar dan moet je ook niet te veel doen, schuim maken, want dan prikt het. Hè? Hey, en dan Bert, is het ook weer niet leuk. Wat heb je nog trek in een kerstkransje, Bert? Nee, Ernie. Nee, die zijn voor jou. Nee, want je hebt te veel kerstkransen gegeten, Bert. Hé, Bert, nu gaan we zingen. Ja, maar wat? Moet je horen. Ja, doe dat dan maar, Ernie. Of wacht eens. Dat kan helemaal niet. Ik kan helemaal niet meer zingen. Waarom niet? Want de pleit is vol. We zitten aan het eind van de pleit. Wat nu? Oh, Ernie, dan moet je hem snel omdraaien, Ernie, de plaat. Dan kan je aan de andere kant van de plaat zingen. De kinderen moeten de plaat omdraaien. Ja, maar als ze het nou niet doen... Als ze het nou niet doen, wat dan? Ja, nou, dan kunnen ze niet horen. Ja, dan heb ik gejokt, want ik heb gezegd... en dat ga ik nu zingen. Nou,
Dan heb ik gezegd, en als ze niet omdraaien, dan ga ik niet zingen. Dan heb ik wel gezegd dat ik zou gaan zingen. Maar die kinderen die draaien de plaat wel om, Annie. Ja, die draaien de plaat wel om. Wat ga je zingen aan de andere kant? Een heel mooi liedje. Ja. En dat moet je me horen op de andere kant. Ja. Dat zeg ik niet. Het is geheim. Het is een geheim liedje. En het staat op de andere kant. Ah, en het gaat over Kerstmis. En het gaat over... zeg ik niet. Ik sta bij de kerstboom vol kransjes en slingers. En ik keek naar zo'n glimmende bal. Ik keek heel voorzichtig, bleef er af met mijn vingers. Ben veel te bang dat die kapot knappen zal. En moet je nu toch eens even kijken? Die bal begint op mij te lijken. Ik ben een kerstbal. Ik hang in de kerstboom tussen andere ballen. We hebben het heel leuk daar, met z'n allen. We houden ons rustig, want we willen niet vallen. De kaarsjes die geven een schitterend licht. Dat schijnt heel leuk in mijn bolle gezicht. Het is misschien een beetje mal, maar ik ben een kerstbal. Ben jij een kerstbal, Ernie? Ja. Is het die? Laat mij dan maar eens even kijken. Hé, Ernie, moet je zien. Jij bent die kerstbal niet. Ik ben die kerstbal. Kijk zelf maar. Leuk, hier. Zie je? Als je met je gezicht vlak voor zo'n bal gaat staan, dan komt je gezicht erop. Ja, oh. Nou, mag ik er even op Bert? Bert, ga ja, weg. Ja. Want ik heb het uitgevonden. Daar gaat ja, hij. Ja, dat zal wel, ja. Ik ben een kerstbal. Ik hang in de kerstboom tussen andere ballen. We hebben het heel leuk daar, met z'n allen. We houden ons rustig, want we willen niet vallen. De kaarsjes die geven een schitterend licht. Dat schijnt heel leuk in mijn bolle gezicht. Het is misschien een beetje mal, maar ik ben een kerstbal. Nou mag ik weer, Ernie. Ga opzij, vooruit. Ja. Als jij nou die bal ernaast neemt, die is een beetje langwerpig. Dat is meer een soort peer. Dat past beter bij jouw gezicht. Een peer zeg je? Lijkt mijn hoofd dan op een peer. Nee hoor. Nou goed ja, ik kijk dan wel in die lange bal. Maar dan kun jij ook beter in een andere bal kijken. In plaats van die ronde. Welke bal moet ik dan kijken, Bert? In die platte bal daar. Daar past jouw hoofd goed in. Want jouw hoofd lijkt een beetje op een mandarijntje. Oh. Als jij zegt dat ik op een peer lijk. Ja goed, daar gaan we dan, hè. Ja. Wij zijn een kerstbal. We hangen in de kerstboom tussen andere ballen. We hebben het heel leuk daar, met z'n allen. We houden ons rustig, want we willen niet vallen. De kaarsjes die geven een schitterend licht. Dat schijnt heel leuk in ons ballengezicht. Het is misschien een beetje mal, maar we zijn een kerstbal. Het is misschien een beetje mal, maar we zijn een kerstbal. Ja, we zijn kerstballen, Bert. Ja, een kerstbal. Ja, we zijn allebei een kerstbal. Kerstbal. Dat is mooi, hè, Bert? Ja. Bert, hebben we het leuk samen gezongen. Zie je wel dat zingen heel leuk is, Bert? Het soms is het leuk, Ernie, maar niet altijd. Het was een beetje vals mee hoe jij zong. Nee, maar ik zing wel mooi. Maar op hoe meer je zingt, hoe beter het gaat. En daarom, kinderen thuis, we gaan nu een nieuw kerstliedje zingen. Ernie. Ja? We gaan geen nieuw kerstliedje zingen. Want het is een nee, Ernie, ik ga nu lezen. Lezen? Ja, ik zou het nog lezen. Straks, nee, Bert, straks komt oom Rudolf Bert, en dan heb ik het nog niet uitgelezen. En ik moet dit lezen. Ik moet dit lezen, Ernie. Bert wordt niet gelezen, want het is een kerstplaat en de kinderen willen naar liedjes luisteren. En als jij zit te lezen, dan is het stil. Of dan ga ik, ik weet al wat, dan ga ik, want jij zingt toch lelijk, dan ga ik zingen terwijl jij leest. Nee, Ernie, dan word ik afgeleid. Dan kan ik me niet goed concentreren. Dan word ik afgeleid. Volgende nee, liedje. Ernie, ik weet wat anders. Ik weet wat anders. Bedankt. Ik lees hardop. Dan kan jij ook horen wat ik lees. Ja, maar ik weet over niet het verhaal. Het wel een en daarna verhaal gaan we dan wel een liedje zingen. Maar is het wel een leuk verhaal dan? Het is, ik denk het is spannend. Het is altijd spannend. Als we daarna een liedje gaan zingen. Ja, gaan we daarna een liedje zingen. Dat is goed. Ja. Zal ik beginnen? Het heet, dit verhaal heet Sapje. Oeh. Dan moet je maar luisteren. Ik dacht dat het Sipje en Sopje heette.
Ja, maar ik weet ook niet waarom dit nu sapje heet, maar dat staat erboven. Sipje en Sopje wandelden door de sneeuw naar hun oudere nichtje Sapje. Wat een mooie vlokken, zei Sipje tegen Sopje, terwijl hij naar de grote sneeuwvlokken wees. Ze dwarrelden vrolijk naar beneden op huizen, straten en op Sipje en Sopje. Jij bent al helemaal wit, zei Sopje tegen Sipje. Straks herkent ons nichtje Sapje ons niet meer. Sopje maakt zich daar geen zorgen om. Zij herkent toch onze stemmen wel? Sipje hoopte dat dat het geval zou zijn, maar hij wist het niet zeker. Het begon nog harder te sneeuwen en overal zag je heuveltjes ontstaan. De straten waar ze elke dag doorheen liepen, herkenden ze gewoon niet meer. Hier moeten we rechtsaf, zei Sopje. En dan alsmaar rechtdoor en dan komen we bij het grote bos. Maar Sipje dacht er anders over. Nee, Sopje, hier moeten we nog niet rechtsaf, maar de volgende straat. We moeten bij het bakkertje Prut rechtsaf. Sopje twijfelde. Hoe heet dit bakkertje, Bert? Bakkertje Prut staat hier. Oeh. Dit is toch het bakkertje? Sipje keek nog eens goed en liep toen dichterbij. Ja hoor, Sopje had gelijk. Het was het bakkertje Prut. Alleen kon je het niet goed zien door de dikke laag sneeuw die op de ruiten neergekomen was. Dan moeten we nu rechtdoor. En dat deden ze. En bij elke pas zakten ze een stukje de sneeuw in. Knerp, knas, hoorde je dan. Knerp, knas. En toen ze bij het bos aangekomen waren, zagen ze dat alle bomen spierwit geworden waren. Ik ben zo moe, zei Sipje. Nog even doorlopen, zei Sopje. We zijn er bijna. En ze liepen over een smal bospaadje naar het huisje van Sapje. Ze zagen met hoeveel moeite vogeltjes eten uit de grond proberen te halen. Sopje hielp de vogels door af en toe de sneeuw weg te halen. Dat vonden die vogeltjes maar wat fijn, dat begrijp je. Eindelijk kwamen Sipje en Sopje bij hun nichtje Sapje aan. Ze waren doodmoe en spierwit. Sipje klopte op de deur, maar er werd niet open gedaan. Sapje zal toch wel thuis zijn? Vroeg Sopje zich af. Ze weet toch dat we zouden komen, zei Sipje. Sipje en Sopje hadden het nu wel koud. De sneeuw die eerst wit op hun hoofd en lichaam was, begon te smelten. En nu werden Sipje en Sapje steeds natter. Sipje en Sopje, steeds toch? Natter. Sipje en Sopje, ja, ja. Hoor. Ja, Sipje en luister goed, het merk je wel. Ja, want Sapje, die was er niet, hè? Nee. Moeten we nu het hele eind weer teruglopen? Vroeg Sipje zich huilend af. Het is niet te hopen, zei Sopje, want daar heb ik helemaal geen zin in. Sipje en Sopje gingen teleurgesteld op een paaltje zitten. Ik ben zo moe, zei Sipje, en ik heb het koud. Het is wat, zei Sopje, spreek je af en is er niemand. Sipje viel van vermoeidheid in slaap en even later Sopje ook. Wat was dat een zielig gezicht, Sipje en Sopje bibberend in de kou voor het huisje van hun nichtje Sapje. Als dat maar goed afliep. Maar wie kwam daar aan met een grote tas vol met boodschappen? Ja hoor, Sapje. Ze deed snel haar deurtje open en liet Sipje en Sopje naar binnen. Ik was gevallen, zei Sapje. Gevallen? Gevallen. En had ze zich ook bezeerd? Nee, ze had zich niet bezeerd. Met de knie in het verband? Nee, dat staat hier niet. En daarom was ik wat later. Sipje en Sopje gingen meteen om de warme kachel zitten en de sneeuw smolt van hun lichaampjes af. Ik maak wel een lekkere warme kop soep, beloofde Sapje en liep naar de keuken. Sipje en Sopje keken elkaar aan. Wat waren ze blij dat Sapje toch nog gekomen was. Even later zaten ze aan een tafel heerlijk te smikkelen van al het lekkers dat Sapje had klaargemaakt. Ja, en toen? Bert, hoe gaat het verder? Wil je dat ik verder lees? Ja. Sipje en Sopje gingen weer terug naar huis. Oeh. En ze waren blij dat ze weer thuis waren. Je leest helemaal niet voor, Bert. Nee, ik zie je, want je kijkt niet in je boek. Dat heb je zelf verzonnen. Hé, Bert. Het was wel een mooi verhaal, maar nu gaan we weer zingen. Ja, Ernie, nu moeten we zingen. Ja, maar waar gaan we zingen? Ja, dat weet ik niet. Zeg jij maar wat we gaan zingen. Nou mag je de keer zeggen. Hey Bert, moet je kijken wat een rommel het hier is. Moet je kijken, heb jij dit allemaal gedaan?
Nee, dat is voor jou, dat is niet voor mij. Nee, jij hebt die rommel gemaakt, moet je het ook opruimen. Ik ruim altijd mijn rommel op, jij ruimt juist je rommel op. Straks ligt ook nog aan mijn speelgoed. En Grover zou ook nog komen. Ligt ook nog aan mijn speelgoed. Zou Grover ook komen? Ja. Oh, waarom? Ik kwam Grover tegen en die zei, zal ik langskomen? Dat vond hij wel gezellig. En oom Rudolf had er al lang moeten zijn, die is veel te laat nu. Oh, ja, misschien is hij ook gevallen in de sneeuw. Ja, maar we hebben in ieder geval nou wat gelezen. Of is de sneeuw al gesmolten? Dus een sapje. Hé? De sneeuw is niet gesmolten, die zit nog buiten. Kijk maar naar buiten. Nee, maar zullen we eerst even rommel opruimen? Ja. Au! Heb jij die roosgrens laten liggen, Bert? Ja, ruim die boel dan toch eens een keer op. Ja, als jij eens meegespeeld hebt, dan moet je het altijd meteen opruimen. Ja, ik laat het in de kast zetten, Ernie. Ja. Dat kon ik toch niet. Ja, daar kon ik niks aan doen. Dan moet je nu ook kijken, Bert. Je hebt zoveel in de kast gepropt dat alles eruit valt als je de deur open doet. Ja, daar kan ik ook niks aan doen. Moet je kijken in die kamer, er ligt van alles in het rond. Speelgoed op de stoelen en boeken op de grond. Platen in een hoekje en bloemen naast de vaas. Kleren op het bankje, een open pot met pindakaas. Het is een troep, vreselijke troep. We hebben alle tijd, niets meer opgeruimd. Troep, alles is zoek. We hebben alle tijd, niets meer opgeruimd. La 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 la, la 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 la. Nee, dat kan toch zo niet doorgaan. Nee, daar moeten we wat aan doen. Ik kan mijn winterjas niet vinden, en waar is mijn andere schoen? Moet je kijken in de keuken, waar een grote afwas staat. Wat ligt daar nou zomaar tussen, een paraplu voor als het regenen gaat. Het is een troep, vreselijke troep. We hebben alle tijd, niets meer opgeruimd. Troep, alles is zoek. We hebben alle tijd, niets meer opgeruimd. La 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 la. La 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 la. En als je in het bad wil, dan kan dat eigenlijk niet. Omdat je door al die troep de badkuip niet meer ziet. De vuilnismannen komen en de bak hoort op de stoep. Maar hij staat nog in de keuken. Oh, wat is er toch een troep. Het is een troep, vreselijke troep. We hebben alle tijd niets meer opgeruimd. Troep. Alles is zoek, we hebben al een tijd niets meer opgeruimd. La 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 la, la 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 la. Die beer die jij zo mooi vond, ligt vergeten in de hoek. Wat is dat bruine in dat witte kleedje? Dat is een stuk vertrapte koek. Overal vind je knotjes, omdat Ernie sokken breidt. Ik zou mijn schoenen willen poetsen, maar de schoensmeer die is kwijt. Het is een troep, vreselijke troep. We hebben al een tijd niets meer opgeruimd. Troep, alles is zoek. We hebben al een tijd niets meer opgeruimd. La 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 la. La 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 la. Zo, was een leuk liedje, Bert. Zullen we er nu samen wat gaan opruimen, Bert? Nou, als je samen opruimt, is het zo gebeurd, is het helemaal niet zo erg vervelend om op te ruimen. Dat is wel gezellig. Ja, maar ik heb meer zin om met de trein te spelen, Ernie. Ja, maar we hebben helemaal geen ruimte voor de trein, Bert. Ja, maar... En dat komt omdat het zo troep is. Maar Ernie, ik weet iets. Dan gaan we gewoon buiten spelen. Want ik heb geen zin om op te ruimen. En dan gaan we fijn met de slee buiten spelen. Straks, Bert, we zijn helemaal vergeten dat we met een plaat bezig zijn. Want we kunnen helemaal niet opruimen. We hoeven lekker niet op te ruimen. Want we moeten een nieuw liedje voor de plaat gaan zingen. En, weer een liedje. Wat was dat, Bert? Wat? Wat ik daar hoorde? Oh, dat weet ik niet. Jij hoorde hem toch? Ja, maar wat hoorde ik dan? Nou ja, dat ik een windje liet, maar... Komt omdat het was net zo spannend. Ik dacht, we gaan lekker buiten spelen. Bert. En dan ineens weer niet en dan weer wel. Zijn we en dan... thuis allemaal gehoord, Bert? Hé, nou, dat... Bert liet een windje op onze mooie kerstfeest grammofoonplaat. Hé, Bert! Dat was geen gewoon windje, Bert. Nee, nou ja, wat voor windje was het dan, Ernie? Hou nou toch alsjeblieft op. Jij laat toch ook wel eens een windje? Ja, waarom? Maar dit was een heel bijzonder windje, Bert, dat windje van jou. Waarom, Ernie? Omdat we kerstfeest vieren soms? Ja! Daarom? Denk eens na, Bert. Een kransje heet met kerstfeest. Een kerstkransje. En een dennenboom heet met kerstfeest. Een kerstboom. En een cadeautje heet met kerstfeest. Een kerstcadeautje. Dus een windje op kerstfeest... Dat is een kerstwindje! Maar een ei
dat heet met kerstfeest toch ook geen kerstei? Nee, met Pasen. Met Pasen. Heet een ei met Pasen een kerstei? Nee, met Pasen heet een ei een paasei. Ja? En met Pasen heet een windje een paaswindje. En jij altijd met je vieze praatjes. Hou dat er toch eens over op, ja. Hoe kan een praatje nou vies zijn? Dat windje was vies, dat kerstwindje van jou. Nou, ik ga door met lezen, Ernie. Ga spelen of zingen, ja, zingen. Nou, nee, zingen. Nee, niet zingen. Nee, niet zingen. Dat is een goed idee, Bert. Bert, ja, Ernie. Moet je horen. Ja, ja. Januari, februari, maart, april, mei, juni, juli, augustus, september, oktober, november, december. Ja, Ernie. En wat wil je daarmee zeggen? Dat zijn de maanden van het jaar, Bert. Ja. Elke maand heeft een andere naam. Ja, dat weet ik, Ernie. En het is nu december. En wat komt er dan na december? Dan begint januari weer, Ernie. En na januari? Februari. En dan maart en dan april en dan mei, juni, juli, augustus, september, oktober. En dan na oktober dan november... En december. En nou is het december nu, ja, hè? En weet, ja. weet je wat er gebeurt, Bert, als december afgelopen is? Ja, dat vroeg je net ook. Dan wordt het weer januari, hè? Ja, dan wordt het weer januari. Goed zo, Bert. Maar dan begint ook het nieuwe jaar. Als het nu 1938 zou zijn, dan is het straks 1939. Ja, dat gebeurt op 31 december om 12 uur 's avonds. 31 december is de laatste dag van het jaar. Dat weet ik. Even kijken. Dat is, even kijken. 1, 2, 3, 4, 5 dagen na de tweede kerstdag. Ja, en als het dus nu bijvoorbeeld 1984 is, dan wordt het om 12 uur ineens 1985. Ja, en als het 1985 is, dan wordt het om 12 uur 1986. En als het 1986 is, wordt het om 12 uur 87. En als het 1987 is, dan wordt het om 12 uur 1988. Maar welk jaar is het nu, Bert? Niet naar de bekende weg vragen, Ernie. Niet jullie je thuiskinderen. Welk jaar is het en welk jaar is het straks op 31 december? Wat zeg je, Ernie? Ik heb tegen de kinderen thuis, Bert. Oh, ja. Nou, dan ga ik wel even lezen. Jij straks op 31 december is het oud jaar. Dat noemen de mensen zo. De laatste dag van het oude jaar, dat noemen ze oud jaar. En dan meteen nadat de klok 12 geslagen heeft, begint het nieuwe jaar. Leuk, hè? Met oud jaar eet je lekker oliebollen en appelflappen. En dan mag je ook laat opleven. Af, ik vind appelflappen altijd zo lekker. Die vind ik lekkerder dan oliebollen. Ik wou dat het al oud jaar was. Ja. Straks is het oud jaar en daarna begint het nieuwe. Oud jaar, dat vind ik fijn als er appelflappen zijn en ook oliebollen zijn. Nou, dat zal mij benieuwen. Weet je wat je ook hebt? Bert, het oud jaar vuurwerk heb je dan. Om 12 uur, als het oude jaar overgaat in het nieuwe jaar, steken de mensen allemaal vuurwerk af. Ja. Zie je allemaal van die lichte pijlen die ik wou dat zo ver was. Boef. Ja. Hey, Luc. Straks is het oud jaar en daarna begint het nieuwe. Ik sta al helemaal klaar, maar dat is een beetje raar, want het is nog geen oud jaar. Nee, Bert, maar wel bijna. Nog 5 dagjes en dan is december en ook dit hele jaar weer voorbij. Ja. Wat is voor jou een leuk jaar, Bert? Nou, ik heb veel duiven gezien, meer dan de vorige keer, dan vorig jaar. Dat is wel prettig. Straks is het oud jaar en daarna begint het nieuwe. Ik zou zeggen, begin nu maar, want het vuurwerk staat klaar. Zou je dat zeggen? Ja. Waar staat het vuurwerk klaar, Bert? Nee, Ernie, dat zeg ik maar. Jammer, Bert, was het mijn werk? Ja, maar het is niet waar. Want nu is het nog pas kerstmis. Hey, oom Rudolf. Hey, oom Rudolf, moet je niet meteen krijgen? Ja. Wat een gezellige boel is het hier. Ja, Bert, gaat u zitten. Ik heb een nieuw zipje en sopje avontuur voor je. Oh, maar ik heb het per ongeluk thuis laten liggen. Ik dacht, ik ga even bij Bert en Ernie langs, want ik zat maar in mijn eentje thuis. Ja. Kan ik ook even mijn handen wassen? Ja, hoor. Want de ketting was van mijn fiets gelopen. Oh, dat was zo vervelend. Hoe kwam dat dan? Oom Rudolf, we hebben ook allemaal leuke cadeautjes, oom Rudolf, van Grover. Oh, ja? En Oscar Moppen komt ook. Oh, wat gezellig. Hé, daar is Grover al. Grover. Grover. Hallo, Bert en Ernie. Hier ben ik, Grover. Wat leuk, is het kerstfeest al begonnen? Oh, wat een mooie kerstboom, zeg. Wat een lekkere kransjes. Hey, Oscar Mopperkont ook al. Oh, wat mooi is dat. Zo lang niet gezien, zeg, Oscar. Dag, Oscar. Je zit helemaal onder de sneeuw. Ja. Oh, ja, Oscar. Dag, lieve Oscar. Ja, hallo, Bert en Ernie. Dag, Oscar. Hier ben ik dan. Misschien ben ik een beetje vroeg. Maar ik kwam om Rudolf op straat tegen en ik schrok voor een plaat bezig. En ik mocht achter op zijn fiets meerijden. Ook al. Maar nu is de ketting eraf. Wij zitten met de ketting eraf voor het bezig. Ik was er ook al, hoor. Ja, mag ik ook zo'n kransje? Spelen?
gaan we met z'n allen een mooi kerstlied zingen. Ja, dat wil ik wel. Zingen! Nee, ik kan niet zo goed zingen. Ik kan wel goed zingen, hoor. Zing nog één keer dan. Jongens, even opgelet. Daar gaat-ie. Wie begint? Mag ik beginnen? Kerstfeest is het feest van vrede op aard. Dat vinden we allemaal fijn. We sturen elkaar een vrolijke kaart en we zingen samen dit refrein. Vrolijk kerstfeest en gelukkig nieuwjaar. Aan het eind van het jaar wensen wij dat elkaar. Wat is het toch fijn om op de wereld te zijn. Als we geven om elkaar in het groot en in het klein. Hou van lekker lezen, of vind je dat raar? Dat vind ik nou eenmaal fijn. Dan krijg je ook geen ruzie met elkaar. En ik vind het ook leuk om in mijn eentje te zijn. Vrolijk kerstfeest en gelukkig nieuwjaar. Aan het eind van het jaar wensen wij dat elkaar. Wat is het toch fijn om op de wereld te zijn, als we geven om elkaar in het groot en in het klein. Ik ben gek op spelletjes, doe je mee? Kom mee naar buiten allemaal. Dan mag je ook glijden op mijn nieuwe slee. Hier heb je je jas en je sjaal. Vrolijk kerstfeest en gelukkig nieuwjaar. Aan het eind van het jaar wensen wij dat elkaar. Wat is het toch fijn om op de wereld te zijn. Als we geven om elkaar in het groot en in het klein. Ik vind alles leuk als ik maar mee mag doen. Hallo, hier ben ik hoor. Het liefste geef ik iedereen een zoen. Mag ik ook meedoen in het koor? Ja? Vrolijk kerstfeest en gelukkig nieuwjaar. Aan het eind van het jaar wensen wij dat elkaar. Wat is het toch fijn om op de wereld te zijn. Als we geven om elkaar in het groot en in het klein. En ik ben Oscar Mopperkont. Daar kan ik ook niks aan doen. Ik heb als vriendje een grote hond en ook heel vaak poep aan mijn schoen. Vrolijk kerstfeest en gelukkig nieuwjaar. Aan het eind van het jaar wensen wij dat elkaar. Wat is het toch fijn om op de wereld te zijn. Als we geven om elkaar in het groot en in het klein. Vrolijk kerstfeest en gelukkig nieuwjaar. Aan het eind van het jaar wensen wij dat elkaar. Wat is het toch fijn om op de wereld te zijn, als we geven om elkaar in het groot en in het klein. Vrolijk kerstfeest en gelukkig nieuwjaar, Bert! Jij ook vrolijk kerstfeest en in het nieuwjaar dan. Ja, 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 ja,